Tijdens onze vogeltrips door Zeeland doen Sjaak en ik vrijwel altijd het landbouwhaventje bij Corijnsplaat aan. Corijnsplaat ligt tegen de Oosterschelde aan, op Noord-Beveland. En langs de hele Oosterschelde vind je van dit soort landbouwhaventjes die al niet meer in gebruik zijn. Zo rond de Tweede Wereldoorlog waren die landbouwhaventjes wel in gebruik. Tijdens de oogst haalden de boeren de suikerbieten en de aardappelen en ik weet niet wat van het land, vervoerden hun oogst naar die landbouwhaventjes. Daar ging het allemaal te scheep en ging het zo weg naar de fabrieken om te worden verwerkt. Nou, dit landbouwhaventje bij Koningsplaat is totaal verland. Je ziet het, het ligt helemaal dicht met slik. Het is eigenlijk een kweldergebied geworden. En wanneer het water opkomt, kun je daar van heel dichtbij wat vogels bekijken. Wij zien hier de kluten binnenkomen. Er scharrelt hier een tureluur rond. We zagen een bontbekplevier en zelfs nog een bonte strandloper. Nou, en zo maak je hier altijd kans op steltlopers van dichtbij of iets verder weg. Dus neem de verrekijker of telescoop mee. Je geniet hier van de stilte en van de vogels. Dus echt een aanrader om hier eens naartoe te gaan. Dus of met opkomend water of net na hoog met afgaand water. Wanneer de slikken net droog vallen, ja, dan beginnen daar de steltlopers op te fourageren en komen ze ook betrekkelijk dichtbij. Mits je jezelf maar een beetje rustig gedraagt of gewoon in de auto blijft zitten. En wil je daarna nog verder gaan met vogels kijken? Ja, wandel dan langs de dijk of door de polders richting Wissekerken. Daar heb je de inlaag, keihoogte. Een excellente vogelhut. Daar valt altijd wel wat te zien.